Oh, kijk. Ja, het is natuurlijk wel even wennen om jezelf op zo'n manier te zien staan, ja. Ik heb zoiets van, het leven komt één keer voorbij. Laten we gewoon gelijk het maximale eruit halen. Ja, dit is wel een plaatje hoor. Dit mag er wel zijn. Ja, heel gek om mezelf zo te zien. Maar ja, ik vind hem wel mooi. Ja. Het zijn geen koeien, maar schapen. Ja, inderdaad. Het is wel wat anders dan normaal. Want normaal is Brechtje naast huisstudie te vinden in de melkveehouderij in Venray. Dus meestal loop ik hier inderdaad in mijn roze overal rond. En ja, met mijn haar in de staart en met stront op mijn gezicht. Boer Vic uit IJsselstein heeft de smaak te pakken. Hij laat alvast zien wat hij in huis heeft. Deze kant pak dan. En dan iets Ja, zo doen. Nou, ik weet het niet. En dan de foto. Moet ik ook meer naar voren lopen volgens mij. Dus ik weet het niet precies. Maar ik ga zorgen dat ik alles aanspan en bijna flauw val. Dan weet ik dat het goed zit. Het modellenwerk is natuurlijk heel wat anders als het boerenbestaan. De Limburgse boeren willen juist van deze gelegenheid gebruik maken om hun stem te laten horen. Ja, het is natuurlijk zo dat de boeren de laatste tijd toch wel negatief worden neergezet. Of dit nou helemaal het verschil gaat maken, dat durf ik niet te zeggen. Maar ja, we doen er natuurlijk met z'n allen je best ervoor om het toch een positieve draai te maken. En ook ja, vind ik het mooi dat er gewoon boerinnen op de kalender komen, zeg maar. Dat ja, de vrouwen ook een beetje meer gesupport worden in de sector. En dat je geen keilompe vrouw hoeft te zijn om op een boerderij te werken. Dat is gewoon, ja, ik hou ook van kleren en make-up, maar ik hou ook van koeien en dat kan gewoon allebei. De jonge boeren zijn trouwens niet van plan om een carrière-switch te maken, al houden ze de boot ook niet direct af. Tot nu toe heb ik zoiets van, laat mij maar lekker boeren, laat mij maar lekker hard werken en zweten in stal. Dat is wel waar voornamelijk mijn hart ligt en mijn passie. Maar ja, wie weet wat er van gaat komen. We laten het helemaal open voor wat het is. Begint hij weer te pissen.